Pik Pausma en ik vertel je hoe het was. Nou, mam die wordt het heel slecht waar, dat weet ik al. En Tizi, dat wordt het onbewolkt, komt er zwarmen en ongeveer 49 graden. En op de draai is waanzin, 29 graden, de zinnen komt er wat bij, de wolken die zijn er nog wat bij, maar... En donderdag dan hebben we buien. Dus dat wil ik net vertellen. En vrijdag dan is het hitte dag maar 60 graden. En ik zomer. En sneeuwen, dan wordt het een hele slechte dag, maar zulke grote hagelstem. En het is 49 graden onder nul. Ik zal mijn warme kleding aantrekken. En op sneeuw is het heel slecht waar, dat weet je. Hoi, wij zijn dus Marije, en Brit en nou, Brit ja, en dat is Marije Wiersma. Ja, zij zit in groep 4 en ik in groep 5, ik ga naar groep 6 en zij gaat naar groep 5. En dan zeg ik tegen haar doei.